jongens en vamkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ik wil even televisie zien. Maar we moeten van Cornelia moeten doorboortje omdat dat zoen is. Nou, dan geldt dat toch voor alles. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Boetenboertje. Cornelia stiet wat Ruud. Ze sjot naar boeten. Ze kreeg had het heel vol reind, maar nou scheen te zinnen. Het is alweer mooi verhaal, Tomke. Je kan wel boetenboertje. Ah, nee, Cornelia. Ik wil graag naar de televisie zien. Alles is om eens wierd. Waarom maar we naar Boetenta? Nou, boetenboertje is zoen. Lekker in de frisse lucht, in het zintje. Toe, de Jelzoon en de Ruud. Jonk is wel weer naar de televisie zien. Tomke doet de jas aan. Dan gaat er met Romke naar boeten. Wat zullen we doen, Tomke? Ik weet het net. Zullen we trouwen? Wat het hutste in? Nee, daar heb ik geen zin in. Nou, Tomke kuiert naar de dik. Hé, daar komt Jan en Joekrek aan. Hoi, Tomke en Romke. Zullen we boertje? Even maar die naaie kleurkes. Nee, dat kan net. Ik maak boetenboertje van Cornelia. Oh, wat zullen we dan doen? Ik weet niet. hudraven. Was stil met me hudraven, Jan en Joe? Nee, ik ga naaie mayo aan en die mij net stikken. En als ik op een stien val, dan komt er een gat in. Goh, net die Joe met me hudraven. Ja, maar joh, we kennen wel gas voor boormans in knientjes, ziekje. Ja, ik weet wel een plakje dat heel lang gas hield. Oké, kom maar. Met de hand vol gas rennen ze naar boormans in tuin naar het knienhok. Hoi, knientjes. We gaan hele protte eten voor je. Ze lissen het gas in het rib voor het hokje. Zo kunnen de knientjes ervan eten. Die knientjes die zitten alle dagen maar binnen. Dat is net zoen, zei Cornelia. Haast worden die lieve knientjes ziek. Ze moeten echt naar Boetenta, Tomke. Ze wat hokje hippen aan. Dan zetten we ze in de tuin. Kunnen ze lekker in het gas omhippen. Ja, ik draai het warken wel hippen. Tel sto de knientjes eruit. Maar dat wel van Boerman? Nou, boorman is net thuis. Maar ik denk het wel, het is om een zoen. Als Jan en Joe het hokje hiepen die in had, krijgt Tomke de knientjes eruit. Voorzichtig zet er ze in het gasdel. Saai, ik een fijn boertje. En gas eten. Tomke en Jan en Joe zitten skofken naar de knientjes te sjen. Ze jaren de hintjes roppen. Ik denk dat die hinder echt uit willen. Ja, die wil ik lekker in het zintje. Ik doe het werken wel hiepen. Nieuwsgierig stappen de hinden de tuin in. Ze trip-traapje door het gas en zie je wiermkes in de groen. Ze vinden het leuk, hè, Tomke? Ah, dit is gezellig. Al je besten in de tuin. Ah, misschien wil ze ook wel even bij me hudraven. Romke rent naar de hintjes en de knieën ta, maar wat doggen die als het hoentjes joggen? Ze worden kjauw en draven gauw voort. Jippie, ze wil hudraven. We dachten wat het hutste in. 1, 2, 3. Romke stoot achter de hinden aan. Ek de knieën worden bang als ze Romke joggen. Ze vliegen alle kanten op. Romke, hot op, ze vinden het net leuk. Jawel, ja. Dan best je los. Dan moest net hudraven, maar de hintjes vol. En de knie nek. Doe maar hintjes. Ik zie je wel in helje. Het gaat mooi. De hinden vliegen alle kanten uit en de knieën stoven in het roen. Dan die ene kant weer op, dan de oren. Dit is leuk. Wat jij nou van leven? Blaffen en kekelen. Oh, dat kon wel wat wezen.
Waar komt dat leven wij? Cornelia zat in de tuin. Hier komt het net wij. Het koevel achter de hagen wij komen. Bij Borman in de tuin. Oeh, heden de hen binnen los en Borman is net thuis. Ik moet er gauw hinnen. Cornelia draaft naar Bormans in huis. Hij zit zo ronken door de tuin vleen. Achter de henden en de knieën aan. Romke, ophouden. Daar zal ik je komen. Romke jet dat Cornelia leuk is. Hij doet voort wat ze zei. Hoe komen die knieën en hen los? Waar had die hokjes in zetten? Dat wij die in. Poetenbots is om een zoen. Ja, maar haar een hok stiert al boeten. Maar dit kan het. Eerst rennen ze voort en komen ze onder een auto of zo. We moeten ze gauw weer in haar een hokje zetten. Oké. Het valt net daar om de besten te vangen. De knieën was al gauw pak, maar de hindendraven hield hij bij voort. De kerel. Ja. Eindelijk zou ze vangen. Gelukkig. Die zitten weer in het hok. Oh, wat ben ik vurig van dat gevleer. Ik. Maar je bent nou in een huis, Cornelia. Ja, dat is beter. Je hebt nou alweer lange naboeten geweest. En we hebben enkel een beweging hoor. Dat, maar gauw in de huis. Dan kun je op de meesten in de gaten horen. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De reus. De reus. De reus. De reus is reuze grut en neemt reuzenstappen en reuzenmoelen en neemt hij reuzenhappen. Ja. Paken vertelt het verhaal hoe de zeehoen op een wraad komen is. Heel zielig, maar ik wel heel mooi. Maar of het wel weer is... Oh, Romke. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Hoe de zeehoen op een wraad komen is. Pier en Marieke hebben op vakantie geweest naar het Ameloon. Als ze weer thuis binnen, gaan ze voort naar Marieke haar paken om te vertellen wat ze al in mooi maken ha. Pakken? Ja, zeehondje voen. Bij de Zeediek. Een jong. Hij wie ons speelt. En toen hebben wij de politie waarschuwen. En later is er naar de zeehoenenkres bracht. Braaf. Nou. Een mirakel met hem. Die had zijn leven dus aan hem te tankje. Misschien kan je hem nog wel eens opzoeken in de zeehoenenkres. Ja, dat zou leuk wezen. Neem we Bijke ek mee, want die zeggen ons eerste. Ja, dat ze Bijke wel mooi vinden. Ze binnenblijst, ik word familie van elkaar. Familie? Hoe bedoelt Paken? Nou, gewoon dat ik het zes. Ze binnen nog familie. Of weet je net hoe dat lang is? Nee, Paken, vertel. Ja, dat is een heel oud verhaal. Dat hing het niet. Nee, maar dit is zo oud. Het komt nog uit de tijd van Noach. Weet je wel wat Noach weer? Die van die ark. Ja, dat weten wij wel. Die man die bouwde een boot omdat alles onder water kan te staan.
En elke niet verdrinken zo. Oh ja. Ja, en toen namen van alle bisten een mansje en een wiefke mee op boord. Dan kon die letter weer jongen krijgen en zo. Oors zien we nou geen bisten meer aan. Precies, die Noach. Nou, doet hij de ark kleer hier en alle bisten aan boord, doet dochter, nou hoop je net dat ik in je vergeten ben. Om daar wist van te wijzen, telde er alle bisten nog een keer nij. Hij neemde ze alle keer bij de namen, van de lietse krobbe aan de grauwe olifant. En doe ontdekert als zijn grote schrik dat er de hoen vergeten hier. Hij hield net een hoen aan boord. Dat kon net vanzelfs. Daar moest er nog om uit. Stom. Hoe kist de hoen nou vergeten? Ja, stom van Noach, maar hij wie nog correct op tijd. Hij vleeg naar het eerste het beste dorp om nog een mansjehoen en een wiefkehoen te zieken. En dus erbij of een wetterhoen? Dat dierde net daar. Als het maar een hoen weer. Al gauw zei er een mansjehoen rennen. En hij roep: Kom jeres, mastjere. Aans zil de hele vraat om de wetten stroepen. En alles en elke niet en zilver drinken. Behalve dit op mijn arken binnen. En hoe ziek ik nog een mansjoen en een wiefke. Daar hak nog plak voor. Dat als sto een wiefke hast en Jim wolle mij. Nou, dat wordt die hoen wel, denk. Ja, wist wel. Dat die hoen vleeg gauw niet hoes. En het wordt maar correct of der kamer al weer om, mij zijn teefke. Maar stiefje en memmehoen onroen ek nog 3 lietse hoentjes. Oh. Het wiefke zei je Noach. Ik had jet wat jouw Jimmy man zijn, hè? En wij willen wel mooi, maar hoe komt het met mijn jongen? Noach schot holle. Het spiet mij, maar ik ken net mij. De afspraak is van alle bisten een peerke. Daar ken ik geen uitzondering op bijtje. Dat gaat net. Dan komen ze alle jaren maar jong en familie aanzetten. Doe, zei het wiefke. Maar in dat geval ging ik net mooi. De mansjehoen zeg haar wanhopig gewoon. Vanke, zei er. begreep dan net dat wij je dan alle jaren versoepen. Die jongen lieken goed als wij. Wij kennen ze net redden. Het is net oors. Kan wel wezen, zei het wiefke. maar ik bleef liever bij mijn jongen. Ik zou nooit geen willen meer haar als ik ze nou in de steek liet. Nood ze haar met het meeste nodig ha. Goed zo. Ja, misschien wel. Het mansje kon heeg of leeg springen, het joeg al geneerd. Het wiefke bleef bij haar besluit. Nee, ik bleef bij mijn jongen. Zei ze nog eens. Maar do moest voor mij gaan. Ziek is maar een oorwiefke. Maar ik bleef hier. Dat liet het mansje hem geen 2 keer, zei ze. Hij heeft verderop al een oorwiefke in jongen. Ik nog een kreersding. En die woer voor mij doet er haar vregen. Ja, logisch. Sa roen het mansje even later met zijn nieuwe wiefke achter Noach gewoon. De loopplanken oer en de arken in. Kleer. Oh, en dat eerme wiefke dan? Mijn jongen. Nou, wacht je maar. Noach hier nou van alle dieren een peerke aan boord. Hij deed de grote dwarren van de arken dicht en wachtte op wat komen zou. Hij hoefde net zo lang te wachten. Al gauw begon het allerheiselijkste rein en barst aan alle kanten het wetter uit de ieren los. Het zou net lang meer worden of de boord begon te druwen. Wie die Noach alleenig of hier er zelfs ek een wiefke mee? Ja, hij is zijn vrouw vanzelfs ook aan boord. En zijn benek. Dat wie natuurlijk. Hij wil. En die eerme memme hoe mijn jongen net? Ja, akelig, hè? Nou, toen het begon te regnen, raap die memme hoen haar 3 jongen bij haar. Ze zei, kom maar bij mem. Wees maar net bang, mem bloed bij je. Kom maar Jimmy aanlezen. Oh, zielig. Ja, ze weer samen met haar jongen. En doet God in de hemel dat zeg, die grote leefde van die hoenemem, kreeg er een grutje. Hij streken even met de haan hoe de reg van het wiefke en hoe de reg van de jongen. En op slag verloren de voorpoort niet vinden en de achterpoort niet een stut.
En doet het wetter door haar heen broesde, kon ze zwemmen als visken. En sa, binnen de zeehoen ontstaan. Goh. Oh, gelukkig. Oh, wat een mooi verhaal, Paken. Ja, jongens. En daarom ben ik zo blij dat Jim dat lietse dierke redden ha. Zeehoen ben een bijzondere besten. Ja. Ja. Doei! Ja. Waar gaan die ook weer over? Spuitje. Oh ja, spuitje. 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 Uit die spuitje met tuinslaan. Het is zo warm, Joet. Wij willen het wel toch weer, maar dat vinden wij wel goed. Ja. Spuitje, spuitje, draaltrompiet. Spuitje, spuitje, draaltrompiet. Heute spuitet mooi de tuinslang, het is zo warm joer. Heute spuitet mooi de tuinslang, wij worden het wild of weer. Heute spuitet mooi de tuinslang, het is zo warm joer. Wij worden het wild of weer, maar dat vinden wij wel goed. Heute spuitet mooi de tuinslang, het is zo warm joer. Heute spuitet mooi de tuinslang, wij worden het wild of weer. Heute spuitet mooi de tuinslang, het is zo warm joer. Wij worden het wild of weer, maar dat vinden wij wel goed. Spuitje, spuitje, draaltrompiet. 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 Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè. Visto dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.